Jo ben ik samen boppen. Moet er net worden. Hoeveel van die pjalen hebben we nou al dingen? Nou, even zien. Hier staan een stuk of 30. En we hebben de helft ongeveer hand intussen. Hoe is het uit, Jordi Boppen? Ja, wel knap. Dat is mooi waar, hè? En wat doe je nou krijgt? Normaal tuig ik boten op. Grutten, lietseren, maar dat is mijn werk. Scootjes, grutte tjalken, dat is mijn werk een beetje. Ah, daar liep het dit oors net op. Dit is heel wat oors. Ja, die pjalen ben ik wat ruwer, hè? En wat is al dat groene gwad om jou heen, hè? Ja, dat moet in het bier zitten. Wij zijn hier bij de Friese bierbrouwerij Uusheid en hier plukken wij hier onze eigen hop. Je hebt aardig wat werk te doen. Ja, wij hoeven we eerst net te vervelen. En wat voor gwad ben je meer miljoenen gong? Het is hop. Ja, maar maakt je het bier beter. Ik wist net dat symbool dat ik al hop verbouwden. Nee, dit is het eerste jaar dat we dit doen. Het dit nou ook een spannend project geweest, want je moet er maar afwachten of dat hop je überhaupt wel groeien wil, lijkt het mij. Ja, het weer wel spannend dit hier. Maar we hebben goed hier hand, wel waar. Dus het lijkt het net zo raar tot nu toe. Ja, want ik wist niet dat het zo heel groeien kon. Hey, we hinnen net toch dat dit hier zo heel groeien is. Nou, dit is heel wat oors als een scheepsbouw. Ja, maar het heeft met stieltree te maken, het heeft met pjalen te maken. Dus het maakt het eigenlijk net vol uit wat ik doe. Is het heeg? Nee, dit is nou net heeg. Nee, dit is maar een meter of 6. Dus stel net zo volle voor. Nou krijg ik telefoon. Oh, je hebt een goed ontvangst. Ja, zeker, hierboven wel. Laat het maar even gebeuren. Dan neem je ook gewoon van je wel eens op, wat je daar hing je. Ja, normaal neem ik gewoon op. Maakt het me niks uit. Dat... En dan heb je hier nog een lijn en die heeft geen flauw idee. Nee, maar dat maakt het dan niks uit. Ik heb wel eens hand, dan schroef ik mijn veelstift het nummer en moest ik even wat opschroeven. Zet ik ze bovenop een peel, maar ja, dan kon je later hem een anker heen. Hè? En wat is nou lastiger? Naar boven of naar beneden? Naar beneden, dat is lastiger. Dan moet je even nadenken, dat je voet net door de oren heen zegt. Naar boven, dat wil altijd wel. Maar gaat het nou altijd goed? Ja, nooit net volle klachten. Had je me net belje en klimmen tegelijk? Precies, nou dat ken ik wel, ja, dat moet. Ja, goeie. Hoi, Maar wat voor project ben je aan de gang? wij zijn maar in hut bezig. En wat moest er dan maar dit touw? Maar ik ben twee fietsen nog een keer vastbinden. En waarom had de twee fietsen nog een keer vastgebonden worden? Die een grap kon maaien. Ah, je bent er maar meer, cirkel wel. Ja, volle meer. Ja, goeie. Hoi. Wat voor mooi project ben je aan de gang? Wij zijn maar in hut bezig. Hoi Tjalle, die fiets. Zit mij met fiets te prutsen. Nou, dit is onze hut. Ja. En dit is een hut. Ja. Zit echt heel vol daar in de jam. Ja. Er hing het echt bij zeepapier. Omdat sommige jonkjes je pisje. Maar even een vraagje, waar is het dak? Oh, die harde bim. Ja, de bim. En is dit nou het hechtepunt om te dwalen bij hem in het dorp?
Ja. Eigenlijk dit is de eerste keer naar school dat we dit doen.